Stichting Landweert Leeft bezorgde dinsdagmiddag warme maaltijden aan huis. Bij het uitreiken van de maaltijden, die zijn bereid door Culinair Creatief, kreeg de stichting hulp van enkele leerlingen van het Rijland College. Die maaltijden zijn voor ouderen over het algemeen vanuit Landweert. Maar we staan nu in het centrum. Ja, dan zeg je, ja, dit is toch geen Landweert? Nee, dat klopt. Mensen gaan verhuizen, maar houden hun banden toch nog. Ja, dus ik heb op mijn route, ik ben de enige, de anderen zitten. We hebben 2 routes in Landweert en ik heb mijn route verspreid in het centrum, in het Brugske enzovoort. Ja, en daar kom ik bij een aantal mensen die wel, als wij eten in het Stekske, ja, dan komen ze daar wel naartoe. Maar ja, nou, ja, ze moeten thuis blijven, dus zodoende. Ja, vanwege corona is samen eten niet mogelijk. Nee, dat is heel simpel. Het is jammer. We hebben net voor ene keer nou weer na de vakantie in oktober, ja, hebben we dat gedaan. Of in september, sorry. Ja, hebben we dat gedaan. En ja, nou moesten we weer omschakelen. Ja, maar voor de vakantie hebben we dat ook gedaan. Hebben we 4 keer hebben bezorgd bij iedereen. En iedereen was zo blij. Ja, we zien ook eigenlijk ons vaste bestand wat we hebben. Tegen de 40 aan over het algemeen. Iedereen doet daarin mee. Ja. Of ze moeten ziek zijn. Ja, en we hebben nou net deze week voor het eerst de eerste coronabesmetting. Ja, dus helaas. Ja, voorzichtig zijn, maar goed, hopen dat jullie snel weer kunnen eten samen in het Stekske. Ja, dat hopen we wel. Ja, dat is, ja, want het is de gezelligheid, het is het elkaar ontmoeten. Want zo zijn we eigenlijk begonnen de cohesie in de wijk te krijgen. Ja, nou, dat hebben wij met onze ploeg, hebben we dat sowieso. Dan komen ze elkaar tegen bij de Plus of waar dan ook. Ja, ze kennen elkaar zo zoetjes aan. Ja, dus staan een babbeltje te maken en dergelijke. Maar ja, dat zit er nou niet in. Ja, dus het zijn zo. Hallo mevrouw, goedendag. Als u last heeft van uw rug, kan ik het ook wel omhoog zetten hoor. Het is van het Stekske. Ja. Ja? Ja. Oh, geweldig.